allemaal en welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrax, de enige echte. Het is zondagmiddag en het sneeuwt. Het sneeuwt. En daarom deze leuke... ik ga kapot. Daarom deze bonusvlog. Want het sneeuwt in Spijkenissen, dus het is lekker overal helemaal wit. En ik wil eigenlijk niet zoveel mij filmen. Ik wil eigenlijk meer de omgeving wil ik even filmen. Want het is toch een mooi plaatje, jongens. Het is toch een mooi plaatje. Of niet? Nou, ga lekker genieten. Jullie zitten lekker warm als jullie dit kijken. En ik vries wat kapot hier. Maar ik wou jullie toch nog eventjes een mooie vlog geven van de sneeuw. Ik wil ook even mijn zak controleren. Daarom doet de camera nou maar rij. Leg niet aan je toestel. Leg niet aan je toestel hoor. Maar ja, ik wou jullie toch even deze beelden laten zien. Dat is echt zo ontzettend mooi. Het is prachtig. Echt een mooie sneeuw. Ja, een mooie sneeuwomgeving. Daarom vandaag weer twee vlogs. Gisteren de verjaardag gehad. Daar ga ik het dadelijk over hebben. In de andere vlog om 3 uur. Maar ik ga het in deze vlog hebben over de mooie winteromgeving, mooie winterlandschap, waardoor, kijk, die takken helemaal besneeuwd, helemaal. Het is echt prachtig. Jongens, wat het allemaal wordt. Met een heel mooi pak sneeuw. Dus kijk, ik ben ook helemaal besneeuwd. Dan gaan we lekker even. Oeps. Ik moet wel even een beetje mijn paraplu een beetje zo houden, want anders word ik helemaal zo. Dus ja, het is gewoon een prachtplekje. Zo'n prachtig gezicht. Ik werd vanmorgen wakker. Vanmiddag. 12 uur, want we hadden natuurlijk... was laat geworden gisteren. Dus lekker uitgeslapen. En toen ik vanmorgen wakker werd... Ramon had bij me geslapen. Zag ik dit, jongens. Ho, kijk eens. Wat prachtig. Oh, wat gaaf. Oh, wat gaaf. Echt een heel... Oh, ik ga het van de weg af. Oh, shit. Dit is echt een gevaarlijk bruggetje. Kijken dat ik niet op mijn platte bek ga. Maar ik wou jullie nog even een half uurtje... sneeuwimpressie geven. Vond ik wel leuk. Zo vaak gebeurt het niet dat het sneeuwt in Nederland. Dus, ja. Als het dan zover is... dan moet je dat natuurlijk wel op de vlog zetten, hè? Kijk eens. Prachtig. Prachtige beelden. Van een besneeuwd Spijkenissen. We volgen het pad. Kijk, we zijn al een sneeuwbal aan het maken. En... kletteren wat je hoort af en toe, dat zijn de... dikke sneeuwklompen die op mijn paraplu vallen. Maar ik heb ze liever dat ze... Ik heb liever dat ze op mijn paraplu vallen dan dat ze op mijn hoofd vallen. Dan heb ik gelijk koude drek in je nek. Maar kijk eens, jongens, wat een mooi plaatje van de sneeuw. Het is echt prachtig.
En dat wou ik jullie toch even laten zien. Allemaal sneeuw. Hebben ze een sneeuwpop gemaakt daar zo. Kijken of ik hem kan inzoomen. Ja, ik kan hem inzoomen. Oh, staat alleen een onderstel. Zijn kop is eraf. De sneeuwbal zonder hoofd. Een sneeuwman zonder hoofd, jongens. Een sneeuwman zonder hoofd. Dus, ja. Ik vond het wel leuk om even dit even te filmen. En om jullie even toch een beetje sneeuw. Want dat komt niet vaak voor, hè. En dat is natuurlijk wel leuk om dat in de vlog te hebben. Lekker sneeuw in de vlog. Ik denk dat ik tussendoor ook even een paar keer stop. Om een paar mooie foto's te maken. Zodat jullie denken van, hey, ineens is het beeld weg. Of schakelt die over. Dan heb ik even een paar mooie foto's gemaakt. Kijk, ik ga het hier wel even een mooie foto van maken. Want dat vind ik wel ontzettend beautiful. En deze vlog die komt pas volgende week natuurlijk. Online. Dus dan wil ik wel eventjes op mijn Facebook even een paar mooie foto's even neerzetten. Nou, ik ga hem heel even neerleggen. Dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo. Zo, daar ben ik weer. Ik heb even een paar mooie foto's gemaakt. En een paar mooie foto's gemaakt. Dan allemaal druppels op mijn lens zitten. Moet ik af en toe even schoonmaken, want het sneeuwt nogal hard. Om 3 uur zou de sneeuw stoppen. Dus dan zou ik niet meer gaan sneeuwen. Maar ja, zo. Hoor je dat? Ik word bekogeld door sneeuw. Kijk, hier ook. Oh, er komt weer zo'n gevaarlijk bruggetje aan. Als ik nou erin leg, dan moet ik en een nieuwe camera kopen. En ik heb een stunt. Maar dat gaat niet gebeuren. Want ik pak gewoon het middenstuk. Pak ik. En dan ga ik gewoon lekker op mijn gemakje zo lopen. Kijk eens, jongens. Oh. Oh, wat gaaf. Oh, wat gaaf. Oh, wat gaaf. Oh, wat gaaf. Oh, ik ga weer van het pad af. Zie je, ik ben elke keer van het padje af. Voor mij is het nog door de drank van gisteren. Oh, wat gaaf, hè. Oh, wat gaaf. Oh, wat gaaf. Alles is helemaal besneeuwd. Hier kan ik ook nog wel even een mooie foto van maken. Zo, daar ben ik weer. Het wordt steeds slechter en slechter volgens mij. Nou ja, het is in ieder geval zo dat mijn camera zeiknat wordt. Dus ik kan niet te lang filmen. Dus ik denk dat het... Ik hoop dat ik een half uurtje red. Maar ik ben bang voor niet. Want het is nogal ontzettend sneeuwachtig. En de lens wordt nat en mijn camera die gaat aan de stuk. En dat willen we niet hebben. Want ik moet morgen of dinsdag... Moet ik nog de camera hebben voor het spektakel van de Efteling. Dus dan moet ik geen kapotte camera hebben. Hè? Maar ja, het is gewoon zo mooi. Ik blijf beelden schieten. Want het is gewoon prachtig. Overal kinderen die lekker aan het sneeuwballen gooien zijn. Sneeuwpoppen aan het maken zijn. En... nog meer van die dingen allemaal. Dus ja. Eat your heart out. Het zijn mooie beelden. En toch. Als het een keer een dag is. Of 2 dagen of een weekje. Dan vind ik het niet zo'n erg probleem. Want het is ook best wel mooi. En je hebt best wel mooie beelden. Je hebt best wel mooie beelden van dit alles. Ik heb liever sneeuw dan regen. Ik ben niet zo'n wintermens. Ik heb liever de zomer. Maar we gaan hier ook het park aan die kant uit. Hier heb je ook nog een hele grote heuvel. Allemaal sneeuw. Dan heb je hier verderop heb je nog een park. Daar wil ik ook even naartoe.
Kijk, dat is allemaal versierd met sneeuw. Dan heb je hier, daar heb je ook nog een park. Dit is de Sterrenwacht van Hekelingen. En ja, dit geeft toch wel ontzettend mooie beelden hoor jongens. Ik vind dit wel ontzettend mooie beelden geven. Alles is helemaal versierd. Sterrenwacht Hekelingen. Als je daar naartoe gaat, ga je richting Hekelingen. Maar wij pakken hier het park. Want ik wil het park nog even lekker filmen. Overal ook sneeuwballen aan het gooien. Dus we gaan gewoon die kant op. Even een beetje zo filmen, want anders dan moet de camera zijn nat. Ik film even vanaf de zijkant. Dus dadelijk dan weer een beetje tussen de bomen zijn, dan kan ik weer normaal filmen. Het is echt mooi jongens. Een mooie sneeuwpartij. Hier ga je dus richting Hekelingen. Maar we gaan hier de hoek om. Af en toe even de camera even een beetje afkloppen. Het sneeuwt nogal hard. Nou, hier heb je het padje. Moet ik wel even kijken, want het is een beetje glad. Het kan een beetje glad zijn deze brug. Gewoon heel voorzichtig lopen we over de brug. Ja, dat gaan we lukken hè. Dat gaan we lukken. Nou, kijk eens jongens. Helemaal mooi. Dan gaan we hier nog even een stukje filmen. Ik vind het wel ontzettend mooi. Dat is Hekelingen. Hier ook is Hekelingen. Dat is Hekelingen. Dus ja, ja. Wow. Dat is wel heel erg dichtbij. Zo. Zo. Nou jongens. Is dit niet mooi of is dit niet mooi? Het was net een sneeuwdruppel op een sneeuwvlok. Zo, poef. Ik word gepoefd. Ik word gepoefd. Hij krijgt het als rikketik. Nou, kijk eens. Wat een prachtplaatje. Kijk eens, jongens. Oh, wat gaaf. Kijk eens, wat gaaf, hè. Wat gaaf. Nou, we hebben hier ook een heel park. Terwijl ik bekogeld word door de sneeuwvlokken. Maar we gaan hier nog even lekker even een rondje lopen door het park. En dan zo.
Kijk eens wat mooi. Oh, wat gaaf. Oh, wat gaaf. Hier nog een voetbalveldje. Ik denk dat wij gewoon achterlangs lopen. Ik ga dus even die even op de foto zetten. Zo. Wat een weer, jongens. Wat een weer, wat een weer, wat een weer. Nou, hier heb ik nog hekelingen. Hier heb ik nog hekelingen. En wij lopen hier even een rondje. Het is echt prachtig. Prachtig. Mooi, hè? Mooi, hè? Ja, ik zit dan op de vlog. Okay. Nou, is toch leuk, hè? De vrouw zei, mooi, hè? Ik zei, ja, ik zet alles op de film, alles op de vlog zetten. Dus, nou, we gaan even terug. Ik zet hem even zo neer weer. Want wat ik allemaal, hoe ik er allemaal uitziet, dat weten jullie inmiddels al. Maar het mooiste is natuurlijk om dit allemaal te zien. Kijk eens, jongens, wat een beeld. Oh. Prachtig. Prachtig. Echt prachtig. Het is echt mooi. Al die winterlandschap. Het is toch wel het mooiste landschap van het jaar. Het mooiste getijden van het jaar. Op de tweede plaats komt de herfst. De herfst vind ik ook heel erg mooi. Maar de sneeuw staat toch wel op nummertje 1, want dat is toch wel zo mooi. Dat is toch wel een ontzettend mooi. Kijk eens. Die bomen. Zo, ik word bekogeld. Waar zijn ze allemaal? Waar zijn ze allemaal, die Duitsers? Nee, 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 nee. Jullie hebben nog ergens een gestorven sneeuwpop of zo. Leg een beetje uit elkaar. Kijk, een gestorven sneeuwpop. Daar heb ik niet overleefd. Terwijl ik wel helemaal zeiknat ben. Oh, wat een kou. Ik wil naar huis. Wat doe ik mij gaan? Wat een ellende. Wat doe ik mij gaan? Wat een ellende. Je doet het eerste vijand, Jan. Dus dan gaan we zo langzaam weer teruglopen. Denk ik.
Ik ben aardig koud. Mijn broek is aardig nat. Moeten we die kant op lopen? Zo, ik word bekogeld. Hoor eens, ik word bekogeld. Ik word aan alle kanten worden bekogeld. Nou. Hallo, goeiedag. Nou jongens, ik hoop niet dat je het erg vindt, maar ik ga richting huis, want ik heb het een beetje koud. Niet doen, nee, wegwezen. Dus, ik hoop niet dat jullie het erg vinden, maar ik ga lekker naar binnen. Ik heb genoeg mooi filmmateriaal, denk ik. Ik hoop dat jullie het in ieder geval leuk vinden om een beetje sneeuw te hebben. Sneeuwbeelden te zien. Dan ga ik hem neerleggen op mijn camera. Hij is ook aardig nat. Dus ik ga hem met deze neerleggen. Bedankt jullie allemaal voor het kijken. Doe dat blauwe duimpje de lucht in. Abonneer op mijn kanaal. Druk op het belletje om jullie op de hoogte te houden als er weer een nieuwe video of livestream is. En dan zou ik zeggen, toedels. Vreselijk. Je doet het je ergste vijand, Jan. Ook die pak sneeuw niet. Je doet het je ergste vijand, Jan. En jullie weten het. Skabadi, skabadoe, skabadabadoe. Dag.